Wat wij vooral merken is dat met pubers dat ze heel negatief zijn. En dat je daar als trainer ook eigenlijk in mee laat slepen. In Snits had een tiental trainers een cursus bewust begeleiden volgen. Omgaan met autoriteit. Oké, als de scheidsrechter wat zegt, wat doen we dan? Daar kan je ook oefeningen voor bedenken. Omgaan met winst en verlies. Het is niet fijn om te verliezen, maar het hoort wel bij sport. En dat kunnen we heel specifiek trainen. Voetbalvereniging Snits Zwart had het initiatiefnaam voor de cursus, maar ook Orensportvereniging Doggemai. We willen gewoon op een lekkere manier sporten. En allemaal fluitend naar huis gaan. Een scheidsrechter fluit, maar we willen allemaal fluitend naar huis gaan. Dus dat we het gevoel hebben met plezier gespeeld hebben. Met oefeningen wordt de trainers leert met het gedrag van baan en jongeren om te gaan. Je moet je eerst verdiepen in hun belevingswereld. En een volwassene denkt altijd gelijk in oplossingen. En dan moet je eigenlijk de kinderen laten doen. Is het ook leuk? Het is hartstikke leuk. Ik zie er toch ook mooi uit zo. Zullen we dan dadelijk de dames van Snits met blinddoeken op hoe het veld gaan? Nou, ik denk het wel, want je merkt wel dat je elkaar gewoon gaat vertrouwen. En ja, ik denk dat het echt een goede manier is om dat eigenlijk te trainen.